pap had het eerst gemaakt, toen waren we pas begonnen. En toen, de jaren daarna, had hij nog eens les gehad van een Canadees of zo gehad. En dit is toch wel, dat is hartstikke verbeterd. Met Ja, ik moet je het niet zeggen, want dat zou misschien niet respectvol overkomen. Maar dat is dus inderdaad de vooruitgang. Ja. Dat gezicht van mam is echt... Ja, dat is de luis achter drek, ja, die mevrouw Vossen zit daar. Ja? Ja. Ja. Knap is dat, hè? Ja, als, dat als vind ik- iemand dat... Dat vind ik heel knap. En het is geen professioneel kunstenaar. Ja, De die neef, deed ja? voor het beroep. Dat is een beeldhouwer. Ja, en groot genoud woont hij. Oké. De moeder al eens langs rijden. Wacht. Ja. Is dat waar al Ja. die houten Ja, beelden ja, boeten stonden? Ja, Ah. Ja. Ja? Lens geweest. Nee, ja, we rijden er heel druk langs in Groot-Genhout. En er stond, als de dorp inreist, direct de eerste Rechts. boerderij rechts. Ja. Er stiert van alles boete, dus dan moeten we nog eens een keer... Daar moet er zeker heen gaan. Oké. Want die had van alles en dat deed ook van alles. En Ja, dat is een neef van die. ja, ja, ja. Ja, Ja, dit is echt geweldig. Dat is echt mam zoals Stichtse ook kent. zeker. Word een klein En er- vrouwtje. Ja. Ja? Ja, die verhouding is goed. En haar pap is ook zo. Met haar stoemelsigaret. Patsch. Altijd een jasje na. Ja, altijd. Ook Ja. als ze aan het werk wordt. Ja, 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 ja. Hey, en wat zegt ze nou? De stoemelsigaret? En een stoemel. En een stoemel, is dat een... Een kort stukje. Oké, maar Shaggy eigenlijk, hè? Ja, Rijden ja, zelf, ja? ja, ja, ja. Waar staat, deed je dan ook, ging die wel eens uit en stoken hem dan weer aan? Ja, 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 Ja? ja, dik genoeg. Ja, Oh. zeker. Maar geweldig dat Ja. hij zo'n mooie plek heeft gekregen. Ja, dat was mijn bedoeling ook. Ja. Ja. Dus mam is 99,5 geworden. Ja. Hoe lang is ze er niet meer dan? Nee, weet ik niet. Nee? Nee, nee. Komt zo een groot gezin? 5. 5. 5. Ja. Wie wordt het vroeger toes? Goed. Ja? Ja. Pap is heel vroeg gestorven, met 54 al. Dat is geen leeftijd. Nee. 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 De ouderen, wie ze zagen, de tering. Ja, dat is een soort kanker. En Aan zo de dat. longen? Ja, Ja. de longen, maag en alles, ja. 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 Is ze lang krank geweest? We hebben hem eigenlijk niet gezond gekend, in principe. Als kinder. Ik ben het oudste, dus die er naast is gekomen, zeker niet. Dus hij had een broze gezondheid? Ja, ja, ja. Want het was een smale mens, hè? Ja, Een tengere ja, ja, mens. ja, ja, juist wie ik zelf ook ben. Maar Ja. ik vind die houding zo mooi. Want hij staat er heel, hoe moet ik dat zeggen? Bescheiden. Was het een bescheiden Ja, man? ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Waren hoog. Ja. Man wordt het uitbundiger. Die Oké. moest lui om zich hebben. Er zit ook wel iets ondeugends in Oh in ja, mam. ja, ja. Herst ik misschien door dat gevoel Dit- van humor Ja. en die uitbundigheid die ze dan in die beelden en zo... Ja, ja. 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 Hey, en die foto door, want we hadden... Dat is zo'n 4 jaar. Zo ben ik, heb ik gespannen gehad. Ja. Dat is geweest met wie de harmonie zoveel jaar was. Hoe die nou optocht. En wie lang is dat geleden, denk je? Dat is heel lang geleden. Maar dat is dicht met het peert. Ja. Oké, maar dat is niet, dat is geen shire, hè? Was het net Nee, even had. dat is was een- dat wat er vuur was. Ik ben klein begonnen met een Welschke en nu maar zo groter. dat is een Belstrekpeer. een trekpeert. Ja, ja, ja. Ja, prachtig. Daar heb ik er 2 van gehad. Dat zien, als ze zuust, dat zien monumentale peert. zien dat. Ja, ja, ja. Maar ja, dat is hem in de Fries ook. En misschien een shire ook wel. Hè? Ja, die waren het robuuster wie een Fries, zeg maar. Hey, Ja. en wie zit er op de kerk? De vrouw en de 2 dochters. Je hebt 2 kinderen, Ja. 2 dochters. Ja.
Moet ik even wat dichterbij Ja, kijken? zeker, Want ik zeker, ben wel zeker. benieuwd. Want, Zeker. Daar hebben ze het al een paar keer over die wederhelft gehad. En nu kreeg ik daar... Maar die is binnen een teken zo te zien aan de film. Echt hoor? Ja. Oh ja, ik zie hem gaat bewegen. Och, wat leuk. Och, die dochtertjes. Ja. Och, geweldig. Ja, die ga ik er zo uit. Ja. Ja. Maar er staat al achter hem nog allemaal onder het shop, hè. Dat je dat is hier. Ja. Karen en zo gaat. Hé, maar had je vroeger een boerderie? Ja. Dus pap was Ja. agrariër. Ja, agrariër, ja. Hé, daar waren ze. Oh. Oh. Wie had ze? Helle. Denk ze dat we die er even bij krijgen? Ja. Helle. Dat ding is zeker. Was het daar binnen? Of? Ja, ze stond net door Oh, in de deuropening. Ja! Hallo! Ja. Fantasie weten te vingen. Ja, maar Jacques heeft al zo'n... Alles verteld. Nou, niet alles, maar wel ontzettend... heeft zo'n leuk gevoel voor humor. Met die glaasjes wien. Hi, Hi, Bas. Hilde. Hilde. Ik haal dich ook nog zo uit die foto door op die keer. Ja. Met de dochters. Want hij zit ook van, dat is al zo lang geleden. Ja, meer 40. Ja. Echt hoor? Ja, net toen waren de harmonie hier 100 jaar. Volgens mij wel, zeg het. En nou is een historische optocht. Ja. Ja. En die twee schatjes van dochters, Ja, die volgens mij... dat waren toen nog schatjes. Nee, het zijn nu ook echt schatten. Ja? Ja, nee, echt. We zijn trots op onze dochters. En terecht. Ja. Maar die foto is zo leuk, omdat ze ook Suus, wie veel plezier iedereen heeft. Ja. Iedereen straalt door op... Ja, was ook een prachtige dag toen. Was een prachtige dag. Ja. Ik weet niet meer wanneer het was met de harmonie. Die bestond volgens mij 100 jaar. Even nog, want nu hebben we dicht er even bij. Hij heeft ons dat ganse verhaal verteld over die kleier die weg moesten. Ooit. Ja. Ja, want hij zit nu op de kerk hierachter. Ja. Maar hij had dus... waar stond dat bankje toen? Peter Banks. Oh, dat bankje. Ja. Ja. Maar wat denkt zich dan als hij zoiets duidt weer? Ja, nou, ik laat hem gewoon kloemelen. Ja. Dan moest de man gewoon een beetje laten kloemelen. Ja. En een man moet een hobby hebben. Ja. En dat kost niet veel geld met die oude kleren. Nee. Hij was weer van de stroom af. Nee, ja, je kunt ze het zeggen. Nou, hij is allemaal hier rondom. Ja, maar ik vind dat leuk. Die een eigen draai geven aan de plek waar ze woont. Ja. Met die kikker die door. En het beeld van was nou een papegaai bovenop? Papegaai. Een paard en een koe? rundvier. Ja. Koe, ja. Ja, en dan de glaasjes wien. Ja. Zit ze er wel eens bij als hij naar de rieën in het kijken is door op het palletbankje? Ja, geregeld. Hij zit echt naar de rie te kijken, maar geregeld, hè? Toen kon je met een glaasje wien. Ja. Kijk. Ja. Ja. Ja, en een mooie zomeravond, hè? Ja. Maar dit is toch een geweldige plek Ja. om te mogen wonen. Ja, nee, we zijn bevoorrecht om te mogen wonen hier, ja. En de dochters, ziet je opa en oma? Ja, we zijn opa en oma. Wat is die Ja, nee, die kleinkinderen die amuseren zich hier wel. ja. Zien die nog in de leeftijd van dat ze het leuk vinden Ja, om ja, een beetje rond te dabberen? 3 jaar en 2 jaar Oh. en hij is nog geen op komst. Dus Ja. Oh, ja, de nooievaar komt nog. oké. Ik zoek naar een reiger hier in de wei tegen. Nou, ik geloof niet dat die ze brengen. Die brengen geen kindjes, hè? Nee. Nee, ooievaars brengen de kindjes. Maar wonen de dochters in de buurt? Ja, één dochter woont in Stockholm en één die woont op het Belsch. Die is naar het Belsch getrokken. In de voerstreek of zo? Nee, bij Genk. Geen begang. Dat is ook nog wel Niel te doen. Beaas moest Niel. ook 2 schotterieën hebben. Best een shirt? Nee. Me huren het wel geer. Ja. Ja. Ja, ik ben meer van de steekwapens, hè? Nee. Veel zijn van het upgedupke van de wandeling, hè? Ja.
Ja, Ooit wel eens dat gehoord? vertelde Mitch. Ook Net, maar Dupke. ik weet dus niet wat, want het is een pauzeplek voor Upke Dupke. Ja. Maar wat is Upke Dupke? Upke Dupke, dat is 37 jaar geleden ontstaan uit de buurtvereniging van Stockholm. Ze wilden het geld hebben en toen worden het die oude heren die zoeten bijeen bij Glijskebeer, want daar werden de beste ideeën geopperd bij Zeker. Glaasbeer. En toen zagen ze van, we hebben prachtige natuur, vroeger houden jullie ook niet voor te eten. Dat waren kleine appeltjes gekookt en brandnetel en een lap spek. En toen zijn we ooit begonnen en dat is 37 jaar later nog altijd een gigantisch succes. We hebben altijd de eerste zondag van september. En dan hebben we 800 wandelaars die eten. Menukaart. Menukaarten. Ja. En dan alleen maar overgrootmoeders keuken. Dus we beginnen hier met fluitenkies. Dat is een Schroep. volvette kwark met schroep en een groen boterham. En dan kunt jullie lopen en daarboven werden ze getrakteerd op een speciaal pils van de brand. Oh, wie?